makkelijk. Dat is with that. Wat een beauty man, een bal. Jo. Ja, toen. Oké, hier ergens. Op zijn spoor. Oh, waarom? Combinatie. Ja. Ja, die kop hangen is poes toe. Atja, hij kan ook af. Ah, dat is poes toe. Alsjeblieft, nee. Azai. Ja, is poes toe. Gaat ik hoor. Jezus, Frans, man. Zij, gelukkig Tom. Jezus, ik sluit hem nog. Oké. Hij gaat kort. Die zal die Dat is alright. niet. Niemand kan die video's zien nu. Die weet je dat ik kom niet. Ik livestreamen, wat van praat je? Vat hem maar die bier. Slik om. Kom niet stikken. Kom met die baars, die gebaarsal. Denk weet, Jorrie met de knoepbal. Niet zoals bier.